Een hele goede Hemelvaartsdag. Het is vandaag donderdag, 9 mei 2024. Ik heb een hele lange tijd geen podcast meer geüpload. Maar ik heb er weer zin in, dus ik ga weer uploaden. Hoe gaat het met jullie? Bij mij gaat het echt top. Waarom gaat het top? Ook al gaan er dingen mis. Omdat ik nu heb leren loslaten. Ik heb eindelijk de les geleerd dat ik moest leren om gelukkig te zijn in dit leven. En die les is loslaten. Ik moet alles gewoon loslaten. Als iets nu gebeurt, dan gebeurt het nu. Kan ik het even vasthouden? Want nu heb ik er invloed op. Maar momenten daarna, ook heb ik er emoties over wat er op dat moment gebeurd was, is het van belang om dat los te laten. Het niet je hele dag te laten verpesten. Want weet je, het is gebeurd. Je hebt gedaan wat je moest doen om het te kunnen oplossen. Het is wel of niet opgelost. Als het niet opgelost is, nou prima, je hebt gedaan wat je moest doen. Je kan niet zeggen, weet je, ik heb niks gedaan of je hebt spijt. Je handelt het nu af. En dan kan je het ook gewoon daar laten, ook al is het niet opgelost. Want je denkt bij jezelf, wat ik moest zeggen heb ik gezegd, of wat ik heb moeten doen, heb ik moeten doen. Helaas is het niet gelukt, of heeft het niet zo uitgepakt zoals ik het had gewild. Maar ik ben trots op mezelf, dat ik het heb gedaan, of ik heb gezegd, of dat ik ben gegaan. Omdat je loslaat, wat niet belangrijk is voor jou. Als je op jezelf focust, en je gaat alles loslaten, wat ik dus nu meemaak, kan ik verdrietig zijn op dit moment, boos zijn op het volgende moment, en eigenlijk ben ik de meeste van de tijd gewoon blij, of relaxed of ontspannen. En als ik zorgen voel, want ik ben heel erg in contact met mijn lichaam, als ik zorgen voel, dus dat voel ik nu ook, dan krijg ik een soort van, mijn adem wordt hoger, en ik voel zeg maar een kriebel, weet je. En dan weet ik moet weer loslaten. En dan ga ik nadenken, waar zit ik mee? Oh ja, ik zit ermee dat ik mijn haar nog moet wassen straks en zo. En dan denk ik, ja, maar dan ben ik met straks bezig. Oké, nou ja, weet je, ik ben nu een podcast aan het opnemen. Ontspan. Wees in het nu. Dus dit is niet iets wat je in één keer bepaalt. Dit is een proces waar je doorheen gaat. In het nieuwe leven. En dat proces kan je niet versnellen. Je kan het niet verkorten. Het gaat zoals het gaat. Want juist op het moment dat je het versnellen of verkorten, zit daar ook weer een les in. Zie je dat niks in het leven falen is. Niks. Ja, het is wat je ervan maakt. Het is wat je ermee doet. Want wijsheid wordt geboren op plekken waar je leert. Niet alleen theoretisch, maar juist in de praktijk. Sommige mensen hebben nooit boeken gelezen. Kunnen geen eens schrijven. Ze praten alleen maar één taal. Maar die wijsheid die die mensen hebben, daar ben ik bereid voor te betalen. Bij wijze van spreken. Deze mensen nemen geen geld aan, want ze weten wijsheid is ook bij hun gekomen met opstaan en vallen. Het is niet gratis gekomen aanwaaien. Maar als ze er iemand mee kunnen helpen, graag. Maar ze weten wel aan wie ze welke wijsheid geven. Dat is ook weer wijsheid, snap je? Wijsheid krijg je als je dingen hebt gehoord, gezien, gedaan, kan je het ook krijgen. En dan ga je het doen en denk je, oh ja, nee, het is gelukt, dus prima. Maar stel je voor dat alles wat je gaat doen, je eerst dingen over wil weten. En dan ga je het daarna pas doen. En wat je doet, is weer afhankelijk van wat je hebt gelezen, of wat je hebt opgezocht, of wat je hebt onderzocht. Om zogenaamd zekerheid voor jezelf te hebben over dat wat je gaat doen goed is. Maar stel je voor jezelf gewoon zonder erover na te denken, gewoon doen wat in jou opkomt. Net als hoe ik was op de bank en ik zette mijn haar aan het losmaken. Ik denk, hé, ik
ga een podcast opnemen. Ja, als die flow er is, ga ik die flow achterna. Want dat maakt me blij. Dat moet jij ook doen. Dat moet iedereen doen. En het is een proces. En het is soms dat ik denk, oh ja, dan voel ik me einde van de dag niet goed bij iets. Dan denk ik, oh ja, ik heb niet naar mijn gevoel geluisterd. Ik heb niet naar mijn behoeftes geluisterd. En zo leer ik elke dag mezelf weer beter kennen. En wordt het gevoel van teleurstelling in mezelf of in wat dan ook steeds korter. En kan ik het goede zien in mensen, in het leven, in de natuur. Zover gaat loslaten. Loslaten is niet iets van vandaag op morgen. Want als je iets te lang hebt vastgehouden, ga je denken dat de kracht die je in je armen zet of in je handen zet om die bagage met je mee te dragen, toch, als je iets vasthoudt. Dat ben je nu zo gewend. Dat is voor jou het leven geworden. Maar dat is niet het leven. Dat is... Oh ja, hoe zal ik het noemen? Wat is het? Ik kan het niet eens een naam geven. Het is zonde van de tijd. Dat kan ik wel zeggen. Want als je loslaat... Oké, misschien moet je even wennen aan de nieuwe manier van wandelen. Want je hebt nu meer dat gewicht aan je. Dus je hoeft niet meer te balanceren met dat zware gewicht van je. Wat je eigenlijk heel erg moe maakt. Maar je denkt, weet je, there's no way out. Er moet iets zijn waar ik het voor doe. En daarom hou je vol. Ja, weet je waar je het voor doet? Om het los te laten. Daar doe je het voor. Weet je, soms is het genoeg met het gedrag. Laat het los. Laat dingen gaan. En als je het niet nog los kan laten, zoek een manier om het los te laten. Weet je wat ik soms nodig heb om los te laten? Personen of dingen. Of zelfs als ik dingen weggooi in mijn huis. Weet je, ik heb het nodig dat die dingen nog een paar dagen in mijn zicht zijn. Dus ik laat ze liggen in de woonkamer. En dan kan ik er afstand van doen. Emotioneel. Aan sommige dingen zitten echt nostalgische herinneringen. En ik denk, oh ja, daarom bewaar ik die dingen. Maar eigenlijk doet dat ding het niet meer. Weet je, ik heb net iets weggegooid. Heb ik van een vriendin gekregen op een heel leuk moment. Op vakantie volgens mij. En het is heel praktisch iets. Dat is ook niet echt een cadeau. Ze had dat voor mij gekocht. En ik vond het heel lief dat ze dat voor mij had gekocht. En zij gaf het gewoon, voor haar was het gewoon uit haar hart gekomen. Ze dacht er niet eens bij na van, oké, dit is een cadeau voor Shaniqua. Ze gaf het me gewoon. Weet je? En dat moment is zo kostbaar voor mij. Ik heb het aan het cadeautje van haar, wat oorspronkelijk dus geen cadeautje is, heb ik daar heel veel emoties aan gehangen. En bewaar ik dat dus in mijn huis, omdat ik dat moment niet kwijt wil. Maar ik heb nu geleerd, ook als ik die spullen weggooi, als ik dat dus loslaat. Tuurlijk, er zijn bepaalde dingen die ik niet weg kan gooien. Er moeten bepaalde dingen zijn in je huis die je herinneren aan de tijd van toen. Maar er moeten wel leuke dingen zijn, snap je? Dingen die je doet, weet je, dan weet je dat het goede energie is. Je wilt geen kapotte dingen in je huis hebben. Dat is weer, weet je, zonde van de energie. Want het zuigt, weet je, kapotte dingen zuigen. Die moet je gewoon weggooien. Laat dat ook los. Je gaat zien, als je dat allemaal los gaat laten, stap voor stap moet je het doen, dat doe ik ook. Maar het voelt zo bevrijdend. Elke keer ben je weer opnieuw jezelf. En dan denk je bij jezelf, ben ik dit ook? Ja, ik ben dit ook. En ik ben ook nog zometeen verdrietig of ik ben ook zometeen nog blij. Ik ben nog steeds Shaniqua. Maar ik ben meer Shaniqua, want nu mag je ook gewoon van jezelf Shaniqua zijn, snap je? En ik ben nog niet daar waar ik denk dat ik wil komen, want ik laat ook dat los. Eigenlijk moet ik dat nu ook helemaal loslaten, inderdaad. Ik ben waar ik moet zijn. Ik ben waar ik moet zijn. Ik ben waar ik moet zijn. En jij bent ook waar jij moet zijn. Wij zijn waar wij moeten zijn. En daarmee sluit ik deze podcast af. Ik hoop dat je ervan hebt genoten. En laat vooral ergens op mijn social media iets van je horen. Dat zou ik echt heel leuk en gezellig vinden. Fijn weekend en geniet van deze hemelvaart. Hemelvaart betekent rust. Dus Jezus ging in een vaart naar de hemel. Hij ging rusten. Dus op deze dag moet je ook rusten. Doe wat jouw hart blij maakt vandaag. Have a good day, Queen. Bye.